Dat is net eerlijk, want die gaat echt het aantal stuks vee afstemt op het aantal hectares dit ze hebben. En die zit binnen precies in evenwicht. En waarom had zo'n soort mensen nog vee afvieren? Terwijl ze ik nog net eens gebruik maken van die uitzonderingspositie. Nee, boer moest zelfs ook al een aantal kei naar de slacht brengen. Nou, ik ga inmiddels al een stuk of 6 afvieren, net oktober. Want ik ga er al een beetje op inspelen. Maar zo door het huwelijk hier, dan gaan er beesten voort die het eigenlijk nog net voort matten. Dus dan mag je constant ziekje, dan zeg je, nou, er maar weer 1 of 2 beesten voort. Maar ik ga collega's erbij, die matten wel 30 keien afvieren. En dat viel dus onrecht. Ben krijgt de boeren die het intensief bjorkje die de problemen veroorzaken ha. Die hebben meer kei als wat ze op eigen land kwijt kennen. Het hele circus, waar we nu met douane binnen, wat nu optuigd is al hier in stand gebracht om die derogatie in stand te houden. Dat is een uitzonderingspositie voor de Nederlandse melkveehouderij dat ze meer mest op het land brengen kunnen. Maar de biologische melkveehouder die vraagt per definitie geen derogatie aan. De Vereniging van Biologische Boeren in Friesland had nog een kwart pleit ontspant in de dwongenslacht van vee. Dat zit het op 11 april. Nou, ik denk dat het maatschappelijk bestuur dat iedereen graag wil dat die boeren die het hartstikke goed door, grondgebonden en ik nog biologisch in dit geval, dat die meesten net afstraffen moeten. Die zijn maatschappelijk geaccepteerd aan het bordje.